Mooie plaatjes. Oké. We gaan weer onderweg, ook voor de heren. In de tweede etappe vandaag. Wat een slag. Vooraan het geel met Samuel Gunning, vooraan ook de groen van de sprintrui van Southern Ashley Berry. We hebben de bolletrui, de polka jersey on the shoulders of Bruno Geisler van German Junior Racing. En de white jersey, het jongere klassement, de trui Thijs Wiersma. Namelijk Jack Schild, de jonge remmer, staan vooraan gepositioneerd. Kijken naar het klokje, tellen af, richting de tijd zijn van half 3. We beginnen aan deze tweede etappe over 150,4 kilometer. We hebben nog 2 minuten tot aan de start van deze tweede etappe. De minuut avant en een paar 4 minuten voor de motor aan de Senza. De start. Het aangaan aan de beurtkijken voor de caravaan. Op de zelfrijden, je mag voor de voor de eerste 2,6 kilometer is dus geneutraliseerd achter de beide motoren. ...125,4 kilometer het secondenspel om de klassementstrui in deze tweede etappe van deze Waterstrui Challenge 2025 voor de junioren mannen. Wachten er zometeen 125,4 kilometer hier in het Limburgse land. En nog 1 minuut voor de start. So 1 minute remains to the start of the second stage. 1 minuut avant le départ. Laatste minuut dus, en dan gaan we er zo meteen aan beginnen. Geneutraliseerd dus de start van deze tweede etappe. Van onder de boog, hier op Waterslei, achter de beide motoren van de commissarissen, gaan we dus het eerste deel geneutraliseerd rijden. 2,6 kilometer is de lengte van de neutralisatie. De 2.6k is the length of the neutralized part of the second stage. We stay behind the 2 motors of the commissaires panel. Iets minder nog dan een half minuutje voor de start van de tweede etappe. 10 seconds, nog 10 seconden. 5, 4, 3, 2, 1 en go. En de mensen, de mannen, sportieve en fijne wedstrijd toe. Good luck. Enjoy the race. Bonne chance. Good effort. Lots of success in the